Ekran! Ekranen geef niet op, als warende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, mijn lieve vriend. Welkom to het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier vandaag met mij Eva Volk. Ja, ze wil Eva Leuven. Nu is ze met een Volk bevriend, met Armin Volk. En in dat vijf programma reden we ervan, waar Eva in een huis opwassen deed, waar drinkerij weer, waar veel alcohol weer, waar veel video weer. En dat deze video zei zich dat ze als jonge Jugendliche, 14 jaar, en ze wieder al aanvangen Amadala te drinken, ook zelfs, ook te schmeken. En wanneer en allerhande juridische zaken, wat dat ze met zich brengen, dat ze hadden ook een vriend en dat juridisch alles uit. En wanneer bekeerde zich, ze vangt Jezus. En dan vertrouwt ze ook voor mensen aan, troubles wat ze hadden. En op eenmaal dan hadden deze mensen vertrouwen gebruiken. En dan schmeidt ze ihr leven nog maar ganz weg, nog wie das eier. En de situatie zag ze ziemlich ganz hoffnungslos. Wat jemals voor deze meer hoopning zijn. Zo een beetje ze staat zegt dat. En zij vertrouwde bij God dat wanneer een vang ihr leven aan op te nemen, ze voeren campamentos, dat is waar ik haar kennengelernt heb. Ganz jong wie zij op jugendcampamentos en waar zij God vertrouwde op deze campamentos. En later ook nog nu al zelfs dat ze metarbeiden op de campamentos. En wanneer hier we dan met ihr leven op, we zeiden dat zij bevrijd weer bloos, wat we niet tijd hadden voor het programma even te reden. Wil je dat zo'n juridisch leven als zij houden, wil je dat kan een fijn leven geven, niet zo? En dat is wat we door waar we vandaag reden. Hoe kijken de mensen jullie aan op jullie thuis? Ja, we leren ons kennen immer wieder en we vangen ook aan met eigen cursus. Ver met vrije al, met Gustav Friede van Paraguay. En dat we vangen we aan zaken op te riemen, zaken daar te gaan. En ze ging dat dan wieder, dan hier plan we thuis, de 29. Oktober 2016. En hadden we dan nog eenmaal een bevrijd terug gleitlich wie dan daar met Sigurd Remmers. En dan bevrijd we ons. Oké. En geloofde alle mensen op het huis, dat het einzige wat eingeladen werd, dat geloofde dat we een fan het Europa je twee, of wat dachten de mensen? Dus eigenlijk bij mij veel de mensen kijken alle en luiden plus we nou worden dat ze niet gaan. We wat dat wieder gaan. Wenn ze jullie al het leven zijn hadden, oké. En dan wachten een beetje erop, dat we bloos alles te grond vallen. En hoe feilt zich dat in die hart, wanneer zich dat speelt dat mensen deze aankijken? Wat mij een vrijheid geeft, dat ik dat wist, we nu aan ons stonden. Okay. En we God ons had vrijgemaakt en we God ons vergeeft had. Oké. En die vrijheid ziet erop dat dat niet zo weer wat deze mensen van jullie dachten. En feilt ze die eenmaal weggedaan, wanneer mensen zijn over die dachten, of niet? Ja, dat heeft zich verken ze spets van dat weidheid en verken feilt zich dus van de mensen eifersüchtig wäre über ein dat Geld ging. Okay. Was waren denn nicht mal Ein dat Gende. dat Gende, dat die dat kein Geld können? En aber kommt das von selbst, dat zo'n, wenn die vertellen sie, wo juridisch je leven weer, als die nog jong en meer weer, als die nog schmaren daar, aber immer wie dat zei. Kommt das von selbst, dat eine gouden ei je vinger aan? No. Wat glaubst du, wird passieren, wenn die nicht abgeräumt haben? Dann wird wir, weiß nicht, dann leben vielleicht selbst das viele Lidene und vielleicht auch Alkohol. En wo ging je doen aan? Du zegt al, je had 2 cursussen genomen. Wat hij nog meer gedaan?
Wieder twee cursus met Gustav Friese verder ooit. Dan dat we Jeruzalem we ons bevrijd terug gleitlich. En dan hadden we ons bevrijd, ik weet niet hoe lang, dan dat we waren ooit cursus met sicherten landi. En dat wat ons verder wegbrengt. So deze cursus die helpen je dat alle dag te laten en werkelijk naar de goede toekomst te kijken. Hoe arbeid je met gedanken, met alle gedanken wat du hoog komt, maar komt er niemand alle gedanken hoog? Hoe heb je geleerd? Heb je geleerd met de omgaan, maar hoe is het? Met dat oude leven, wanneer maar irgendwas in die gedanken opkomt? Voor mij is dat, wat je was, als man zei, dat is afgeremd en ik speelde nu niet meer. Oké, du laat het einfach door handig in de vergangenheid. Oké, nou, ik geloof dat zo goed past. Ik wil einfach weten, wenn es vielleicht hast du irgendwer, die sagt, dat jet je niet, dat wanneer al dat bij zich doen heeft, ook kon je nu een goed leven aankomen. So, du laat het einfach door het handig in. Ja. Trek. Het is voorbij. En, eine Sache, wat je zegt, wenn es op mensen vertrouwen. Du sagst, du hast irgendwann, das ist ein bisschen trägerieb. Was du groß Christ wirst, dann hat sie sehr ab Menschen gebaut. Was war deine Erfahrung damit? Dat geeft mij, dat brengt mij wat ganz twee, wenn ik jonge Christ, ik kijk zo aan de mensen, den tijd. En dat geeft mij fresh, dat ik, de gedanke dat ik zal op God vertrouwen heb mensen. En wenn God dat ons niet zijn on en mensen, wanneer die ook Christ zijn, jeder een merkt Fehler en die kunnen een irgendwo bij denen, wanneer zich dan op mensen verlaat, dan is er natuurlijk een ganzen twee wanneer dat je doen heeft. En waar woest u zeggen, krijgt man wie denken aan een eierman? Ik weet, wie zullen dat vertrouwen een op de anderen gaan, maar geht dat wie in een eier bloos einzig aan zijn eierpartner vertrouwen? Aber kann es auch passieren, dass uns einmal uns auch weiter können, wenn wir uns, wo würde ich dir das sagen, wenn wir uns vertrauen, ab unseren einmal her ist, das Vertrauen abgeht. Würde das schon für die Eier? No. Okay. So, die hast muss in die Leben entscheiden, dass Gott dein höchster Vertrauungspunkt ist. Okay. Ja, und wir leben hier in ons Fleisch. Und wir worden allemaal waren Fehler. Und mein Mann, der ist auch mal vom Fleisch, krijgt es uit. En wat ons helpen dat we vergeven doen en luisteren en verder wat je. Oké. En dat je een höchste vertrouwen allemaal waarop daar is. Oké. En dan ook de waardevolle opnemen. Wat kost je uit een eier, wanneer al nu een eier is? Ik zie zeer dankbaar dat je al verder eier, dat is plus wonderbaar, en nu al voetsnoeren eier, al eiercursus en alle zo'n zaken met je merkt aan. En alle honderd klassen met je merkt aan. Maar wat woest u zeggen te mensen die nu al jarenlang bevrijd zijn en dat rand plus alles schwaar en allemaal spannend? Wat woest u zijn lieders dat zeggen? Ik würde sagen, mitmerken, eigen cursus sterk merken. En mal de zaken van grond op opnemen, oké? En wo setzt die Hoffnung für so mensen wo wir als Menschen eins mal sagen, für den ist noch nicht mehr Hoffnung. Was sagst du zu so einem Menschen? Du hast Hoffnung. Jeder einer hat die Gelegenheit, jeder einer kann Hoffnung kriegen, wenn der will. Ja, das hast du. Dann alles abbringen, helfen, auch kann die vergeben. Okay. Sehr schön. Wo arbeitet ihr von der Taub? Das ist jetzt ein Fanprogramm, das die Jungscharlehrer, schwerer Teenstlehrer, was auf einzige Stelle gesagt. Interessiert den Mann dort, wie interessiert den Mann so eine Sache dort? No, den interessiert das nicht. Okay. Und als du redest dann auch einmal, dass du wirst ein paar Jahre, du wirst den Mann nicht, nicht so? Du sagst, Gott hat dir gesagt, du wirst mit jungen Menschen arbeiten. Wo passt das auf, dass du mit jungen Menschen arbeiten wirst, wenn dein Mann aber nicht will? Aber was ist passiert? Dat heeft alle Gott gedaan. Ik kan niet zijn woord. En ik dacht me zo, dan ben ik me met hem bevrijd. Waar je dat niet moest kennen, dan niet. Maar ik luid dat een God zijn heen en
Gott hat wunderbar ans Job. Wow. So von der, dat hij dat met vrede, dat hij kon met jonge mensen arbeiden. Dat kon ik ook bestätigen, dat dat zo is, wie dan het op campamentos arbeiden. En al jarenlang, nu al een paar jaar, en werkelijk, het plus 10 jaar schijnen, dat arbeidet zich immer beter top. En man feilt dat, wanneer een mens uit vrede, uit een hart dat deed. En dat zit, zo ik bij je ganzen klaar, en bij man krijgt zo zeggen, werkelijk een eigen paar handen je vergaat. Wat zijn nog gedanken wat die middelen was? Nou, van de eerste dag, want we weer den campamento wordt weer meer goed, wie we ons bevrieden. Dat is dan kon ik niet, maar den campamento, we niet dat allemaal zo schijnt. En dan bevrieden we ons. En ik had niet gedacht dat ik jammer goed vers op een campamento zijn, want ik niet op een jugendcampamento, maar dan jag för att han har lagt sig en campamento för hans jungskär campamento. En vi arbeidde met vrede met en leren door van ons leven. Maar ik geloof dat arbeid in ons leven van de eerste dag nog krijgt te zeggen van de teams is. Einmal gleich einer als Lehrer, man einer als Lehrer in Behand von jede Lehrer. Aber in Wirklichkeit hat Gott einmal kriegt so viel von uns rein auf seine Städte, weil uns kriegt so viel Lehrer als die jungen Menschen, wo wir als Lehrer sind. Für mich hat das kriegt so ein Pastor und einmal glaube ich die Menschen echt merkt die Botschaft rein für andere Menschen, aber in Wirklichkeit ist das immer so, wenn ich mir rein merke für eine Botschaft, das erste Jahr, die in mein Hart nehmen und das ist das soll sein. En reed wo de Heer Jezus mij onreden reed, omdat hij kon andere mensen onreden. Ja, wat me nu op deze laatste campamento zo onreden deed, dat hier zie ik check me. Dat is niet helemaal einfach te zeggen. Dat is veel einfacher te zeggen. God check Jan en Era. Het is Edward Giesbrecht, die kon je dat zijn, die kon. Maar mij was het wichtig dat ik ook te God zei, check me. En maar nou ja, dat zag ik, dat bewerkt wende. Wauw. Veel dankzij even voor metmerken voor dit programma. En ik zie me zeggen dat wat voor veel te zien zijn. En ik vrees me dat die God je hart has. Zij zei me ver een programma dat de Heer Jezus had er al immer waar zei. Ze zal erzeugnis hier geven, maar ze wil gewoon niet. En ik zie zeer dankbaar dat die God de stem je hart has en dat die zegt ik wel. Mijn zeugnis hier geven. En ik zie me zeggen, God wordt het brukken. Dankzij voor de aanlouding. Oké, dan veel dankzij voor het toehieren en tot het nächste Mal. Ciao, ciao. Dankzij dat u vandaag dabei wirst. Wenn du Fragen hast, wat mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp no Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail no ekran@gmail.com.